Welkom dames en heren, tweelingmensen. Dit is de maand van februari 2023. Nou is een gelukkige maand voor jullie tweeling. We hebben de energie van geluk in die negende huis. Dat is de huis van geluk. En we hebben Jupiter in tweeling, dus dat is positief. In je eigen huis, we hebben de 9 van bochel, dat is een positive energy. En dat positive energy hebben jullie in de maand van februari. De maand van februari komen we achter dat daar is een buitenlandmeisje, dat is je grootste vijand. En deze buitenlandmeisje is een kreefpersoon. Heel veel van jullie zitten om na te denken om iemand in het buitenland. Heel veel van jullie gaat achterkomen over iets, over twee mensen. Sommige van jullie dat is in some soort van relatie. Dat is iemand in het buitenland en je komt achter dat deze persoon zie ook een stierpersoon. Oké. De eerste week heeft mee te maken met relatie. Relatie dat is van buitenaf, misschien in andere plaatsen, andere city. Moeilijkheid met some soort of relatie tussen jullie en een kreef. Deze kreef kan van een andere plaats of een andere city. Je komt achter heleboel data en informatie over deze kreef en wie deze kreef is. De mensen gaan nou recognize dat deze kreef en zijn familie hebben heel veel geld opgelukt. Dus het is zoiets als een groep van mensen gaat nou achterkomen dat deze kreef samen met de maag en zijn familie hebben heel veel geld opgelegd. Oké. Het is een problematische situatie voor sommige van jullie dat is connected met deze persoon. In de tweede week, jullie komen achter some sort of unpleasant problematic situatie surrounding your financial situatie met een stier. En sommige van jullie gaan nou recognize de geheim van een stier en hoe een stier heeft heel veel mensen opgelegd. Oké. Deze situatie heeft mee te maken met een financial institution of een stier, maar een jong stier en een steenbok en een kreef is nou in heel veel problemen om geld even terug te betalen. Dus de maand heeft iets mee te maken dat sommige van jullie, het kan je kinderen zijn, dat het een kreef en een stier. Soms soort van beoordeling. Misschien is je kinderen. Maar een kreef en een stier, mensen gaan nou recognize wat een kreef en een stier heeft gedaan. Geheim op de workfloor, geheim documentatie over familie komt even boven water. Mensen gaan nou recognize en hebben inzicht en recognize dat een familie sprak de waarheid niet. Dus er is een kreef en zijn familie dat heeft creëerd heleboel chaos en mensen gaan nou achterkomen dat deze kreef de waarheid niet gesproken. Geluk is hier voor jullie tweeling en jullie tweeling overkomt een problematische situatie. Een groot beoordeling komt op aan een scorpion. Mensen nou recognize the working of a scorpion en wat een scorpion heeft gedaan. Heel veel van jullie tweeling krijgt some sort of a financial steun voor u en je familie of financial steun. Omdat mensen gaan nou recognize dat jullie tweeling was either taken cover of iemand of mastermind. Some sort of a problematic situatie waar jullie tweeling is terechtgekomen met je familie. De laatste week is dat sommige van jullie tweeling hebben geen voet op te staan. Omdat mensen recognize dat niet allemaal. Het heeft mee te maken met tweeling dat is in een relatie met iemand anders. Hun problemen affecten jullie tweeling. Dus de problemen of issue van een andere persoon, this can a source of a brew of a family lid, hebben invloed op jullie. De problematische situatie is dat mensen gaan nou recognize
beoordeling on een Crave en een Scorpion. Mensen recognize dat een Crave en een Scorpion had de waarheid niet gesproken. So, positive alignment van energy in the month of February voor jullie tweeling. Jullie tweeling gaat achterkomen dat een boodschap person is zeer boos. En een boodschap person samen met een maag en een weeskaal beoordeling is opgekomen aan een boodschap person die had collaborate met de maag en een weeskaal om iets te doen. Mensen nou is achtergekomen wat deze mensen hebben gedaan. Dus het is zoiets als jullie tweeling hebben nou gerecognized of achtergekomen wat een boodschap vrouw samen met de maag en een weeskaal heeft gedaan. En het is zoiets als doordat wat je hebt uitgevonden, heb je een grote win van die situatie. Oké? Mensen gaan nou recognize dat een Crave en een stier buitenlanden wordt opgepakt omdat mensen nou recognize wat een Crave en een stier buitenlanden hebben gedaan. En dit geeft jullie tweeling een grote win. Een Crave heeft geen grond op te staan omdat mensen is nou achtergekomen wat een Crave heeft gedaan. Een huge beoordeling. Ik zie zorgen voor jullie tweelingman. Jullie tweelingman geheim is nou uitgekomen. Some sort of a geheim dat jullie tweelingman had over een family of some sort of a groot geheim dat jullie tweelingman had gehad dat had mee te maken met een family of some sort of a family issue of family situatie is nou boven water gekomen. Deze situatie of problematic situatie is nou wat zien wij is dat deze problematic situatie is zoals heel veel van jullie tweelingman maak je zorgen jullie tweelingman uit aanraken of in contact gekomen met een buitenlandse meisje. Nou, deze buitenlandse meisje hebben jullie tweelingman in some sort of a problematic situatie gebracht. En mensen nou recognize wat een boodschatter, een buitenlandse meisje heeft gedaan. Ik ken een situatie dat jullie tweelingman had connectie met deze buitenlander en nou je komt achter de waarheid van deze persoon en dat deze persoon had een heleboel geheim. En het is zoiets als deze persoon had geheim en houdt geheim over een family. En gebruiken jullie om some sort of access of informatie van de familie te krijgen. En ik zie dat heel veel geheim is nou boven water gekomen. Omdat ik zie dat iemand dan stevig in zijn schoenen te laten zien dat de familie sprak de waarheid niet. Dus dames en heren, het is een gelukkige maand voor jullie tweeling, omdat jullie tweeling gaat nou recognize en achterkomen dat er was een ongezonde situatie dat was aan de hand. En deze ongezonde situatie heeft mee te maken met 3 mensen. Een jong steenbok, een jong stier en een jong Crave. En deze 3 mensen, voor sommige van jullie kan je kinderen zijn, je kan je kinderen en zijn vrienden zijn en zo. Maar de mogelijkheid dat deze mensen hebben gecreëerd is nou tot een einde gekomen. Om de duidelijkheid, de data en de informatie is nou laten zien. Vanwege dat iemand heeft alles grondig laten zien dat deze mensen sprak de waarheid niet. So hier zie je de energie van de as van zware en de as van zware
met de energie van de beoordeling laten zien dat er kreef of geen voet op te stand, omdat mensen recognize dat er kreef sprak de waarheid niet. Oké. Dus er zijn zoveel dat gebeurt en heel veel van jullie komen in aanraking met some sort of problemen met een young crave. Deze young crave is van buitenland. Heel veel van jullie komen in problemen met een young stier. Dat is ook van buitenland. En doordat win jullie tweeling, een huge win, omdat jullie tweeling recognize dat deze crave of geen voet op te staan. Dus ik ken een situatie dat deze crave probeer jullie tweeling uit te halen. En nou met informatie dat komt uit over deze crave en deze stier. Je recognize dat deze crave of geen win en geen voet op te staan. Oké. Dus ik ken een situatie dat deze persoon wil jou even onderhoud halen door geld te krijgen of dat soort van situatie. En door informatie dat komt uit over deze crave en deze stier, die kan je niet. Oké, het is een problematische situatie. Wat we zien, dat deze mensen hebben gecreëerd voor jullie tweeling. Oké. Dus pas op voor een buitenlander young crave tweeling, omdat deze persoon en zijn familie hebben opgelicht heleboel geld. En die is nou vanop de hoogte beoordeling, een grote beoordeling aan een young buitenlander crave en zijn familie dat hebben heel veel geld opgelicht. Oké. Een bank financial institution, heel veel van jullie gaat nou achterkomen, some sort of oneerlijkheid in een bank financial institution en het wordt opgelost. Dus de problematische situatie surrounding je geld of some sort of a financial situatie. Heel veel van jullie dat had problemen met een stier. Mensen gaan nou recognize de leugens van een stier en heleboel geld. Oké. Geluk is hier voor jullie tweeling. Werk samen met deze geluk is een gelukkig man voor jullie tweeling. Moeilijkheid voor problematische situatie. Een crave en een Leo heeft geen voet op te staan. Mensen recognize wat een crave en een Leo heeft gedaan. Ik ken familielid, maar ik ken mensen dat je hebt associate met of je hebt contact met deze mensen. En een problematische situatie thuis. Sommige van jullie moeten stevig in je schoenen staan om deze situatie op te lossen. Dan zie je de situatie als we bekijken de huis van vrienden. Sommige van jullie vrienden had je in problemen gebracht en dit komt tot een einde. De moeilijkheid is nou tot een eind. Geen geluk voor maakmensen. Mensen recognize dat een maakmensen en een steenbok sprak de waarheid niet. Mensen recognize dat een maakmensen en een steenbok creëren soms soort van problemen. En geen geluk voor een maag. Dan we zien dat some sort of a help komt, financial help komt voor sommige van jullie maakmensen. Sommige van jullie maakmensen dat zit te vechten met de stier over geld. Je krijgt je geld terug omdat mensen recognize dat de stier sprak de waarheid niet en de stier zit te liggen en betrigger. Beoordelen aan een Scorpion. Mensen recognize wat een Scorpion heeft gedaan. Mensen zien nou dat een Scorpion en zijn familie uit de waarheid niet gesproken. Geluk voor jullie in de 9e huis. This is Jupiter in tweeling. This is positive. This is geluk. Dus geluk in de huis van geluk, de 9e huis. Maar geluk is ook in je eigen huis, tweeling. Dus dat is best wel positief. 9 van Bachel en geluk, de 8 van Zaber. Geluk voor jullie tweeling. Oké, dus dit is geluk. Dan we zien geheim surrounding work voor heel veel van jullie tweeling. Er is heel veel geheim en ik zie dat de standbox person probeert deze geheim uit elkaar te halen en afgebroken. Oké, omdat mensen recognize dat er was heel veel geheim surround a family. Ik zie mensen in authority geluk met jullie tweeling en mensen in authority of groups van mensen.
Omdat deze mensen gaat jullie tweeling helpen out of een problematische situatie. Mensen gaat recognize dat iemand heeft de waarheid niet gesproken. Oké? Nou, wie heeft de waarheid niet gesproken? Het leven op een scorpion, het leven op een kreeft en een weeskal. Dus mensen gaan recognize dat een stier en een weeskal had de waarheid niet gesproken. Oké? Dus het is een positive maand. Gewoon verandering. Thuis kom op voor jullie, maar het is verandering waar misschien extra kosten komen binnen. Oké, dus wees voorzichtig. Waar zijn de major issues? Major issues in de 10e huis, geheim op de workfloor. En major issue is in de 8e huis. De 8e huis heeft mee te maken met tijdelijke situatie. Oké, dus het is iets dat is niet voor altijd. Het is tijdelijk. Dus daar was een probleem of some sort of a tijdelijke situatie waar een beoordeling. Dat betekent dat deze problematische situatie of deze issue, dat was daar tijdelijk, wordt nou opgelost. Heel veel mensen gaan nou recognize wat een boodschappenvrouw samen met de maag en de weeskal heeft gedaan. Een groot beoordeling komt op om deze persoon, omdat mensen recognize wat deze persoon heeft gedaan. Dus die nou achterkomen wat een boodschappenvrouw in de buitenlanden samen met de maag en een weeskal heeft gedaan. En ze krijgen een groot beoordeling. Deze mensen zijn gepakt voor iets wat ze hebben gedaan. Een jonge kreeft heeft geen voet op te staan. Mensen recognize wat een jonge kreeft en een leeuw heeft gedaan. Die heeft geen voet op te staan. Dus jullie tweeling wordt succesvol uitgekomen uit een problematische situatie. Dan zien wij dat sommige van jullie tweelingman een heleboel geheim is nou uitgekomen over een familie. En jullie tweelingman zijn echt verrast om te weten. Is zoals jullie tweelingman is gewoon geschrokken om te weten iets over een familie. Maar ik zie dat jullie tweelingman wordt beschermd door de wet van deze familie. Oké? Dus jullie tweelingman wordt echt, ik weet niet wat het is. Het is een ongetrouwd familie of wie is deze familie. Maar door een standbook person laat alle geheim gezien over een familie dat zit te liggen en bedrukken. En een standbook person staat stevig in zijn schoenen en alles uitgeblazen en laten zien dat deze familie sprak de waarheid niet. En jullie tweelingmannen zijn echt verrast, omdat je had geen ideeën. Het is zoiets als sommige van jullie tweelingmannen leven een schaduwwereld. En doordat ik zie dat jullie gaat nou echt stappen en recognize dat nee, dit kan niet, oké? Dus positief. Geniet hiervan. Namaste.